inspiratie was ik van plan om je vanaf januari weer mee te nemen in een vrolijke nieuwe themavlogreeks, waarvoor ik eigenlijk al begonnen was met filmen. Maar in de laatste weken merkte ik toch dat het niet helemaal lekker ging. Dat ik een beetje werd ingehaald door dingen waarvan ik dacht dat ze al lang voorbij waren. En deze week realiseerde ik me dat het misschien beter is als ik nog een tijdje offline blijf. In deze video vertel ik waarom, dus blijf kijken. Als je het aan kunt, natuurlijk. Vandaag ben ik even niet zo happy. Hallo trouwens, goedemorgen. Een paar rotdingen. Ik heb een oma van ruim 100. In mei dit jaar zou ze 101 worden. En gaat niet goed. Ze ligt nu alleen nog maar in bed en ze wil niet meer eten en drinken. Dus ja, toch gewoon wel heel zielig. En mijn vader is er heel veel geweest, maar hij moest nu werken. Dus hij is aan het vliegen en ik heb besloten dat ik even langs ga. Alleen vind ik ook wel een beetje spannend. Ik ben nog nooit alleen bij haar geweest. Even voor de beeldvorming, we hebben echt een enorme familie. Maar echt enorm. Ze heeft 17 kinderen gehad. Eentje overleed na de geboorte. Dus ik heb 16 ooms en tantes. Ik heb ontelbaar veel neven en nichtjes. De meeste ken ik niet eens. Dus dit is de Roosendaler kant. Ik weet eigenlijk niet eens hoe ik dit vertel. Nou ja, even voor de beeldvorming. En het is eigenlijk misschien helemaal niet relevant om dit ook nog te zeggen. Wel, weet het niet. Nee, eigenlijk ook niet relevant. Ja, dus nog iets waar ik mee zit. Maar het wordt iets te veel. Misschien vertel ik het straks. Nou, het is niet echt vertellen waard. Oh, mag dat niet? Dope, die kan ook al niet meer uitstaan, zie je het? Nee, hij is aan het spinnen. Maar een beetje speels. Nou, we gaan naar de oude tongen. Nieuwe tongen. Oude tongen. Oude tongen? Nieuwe. Flaké. Goede over flaké. Daar gaan we naartoe. Nou, datgene waarvan ik net drie keer zei dat het niet relevant is, daar gaat uiteindelijk heel deze video over. Maar dat realiseerde ik me nog niet toen ik in de auto zat. Toen was ik alleen maar bezig met oma en het naderende einde van een leven. Ik ben blij dat ik ben geweest. Ik stapte net binnen en toen vlak na mij kwam gelukkig een tante binnen. Dat hielp wel, want ja, het is toch eng om zo'n appartement binnen te stappen en dan die slaapkamer in, want ze ligt dus op bed, oma. Maar goed, die tante kon me een beetje bijpraten en ze was heel lief, dus dat scheelt. Ze vond het leuk dat ik er was. Dus. Maar goed, ja, oma, ja, ze ligt op bed in slaap, diepe slaap. En eigenlijk gaat gewoon heel langzaam het kaarsje uit. Ze had wel weer wat vla gegeten, dus dat is wel ook wel apart. Ze is gewoon echt heel sterk. Ik weet even niet eigenlijk wat er allemaal door me heen gaat. Maar er gaat wel veel door me heen. Maar ik weet het straks wel. Het duurt nooit zo lang voordat ik weet wat ik nou eigenlijk voel. Daar ben ik wel blij mee trouwens. Dat scheelt ook, dat je weet wat je voelt. Dus daar vertrouw ik op. En nu ga ik even naar de winkel. Ik besloot maar even Sommelsdijk in te gaan. Zuurdezenbrood halen bij de Eco-shop. Een rondje lopen. Even ergens koffie drinken en slagroom voor de troost. En tegen het einde van de middag besloot ik toch om jullie nog maar iets meer te vertellen over de situatie waar ik in zit. En dat blijft altijd zo'n lastige afweging, omdat ik het dus enerzijds gewoon heel graag dingen deel en anderzijds ja, heb je ook met andere mensen te maken. Maar ik denk dat het in dit geval wel oké is. Dus here we go. Ik vertelde net al even, zei ik heel kort dat er nog wel iets was. Ik kan er wel over zeggen. Dat ik heb besloten dat ik toch... Ik ga naar een therapeut voor EMDR om een paar dingen van mijn relatie te verwerken. Ik kan beter maar gewoon zeggen. Nee, ik merk... Het is sinds september over, officieel over... Daarvoor ging het al heel lang, eigenlijk al echt al niet meer. En
In december hadden we af en toe hadden we weer wat meer contact per app, mijn ex en ik. En toen bleek ook wel dat we allebei toch nog steeds met elkaar bezig zijn. Dat er, ja, dat er toch nog een soort lijntje zit enerzijds en dat we veel aan elkaar denken. Maar tegelijkertijd zitten we echt op zulke totaal andere planeten. En hij, ja, waar ik het gewoon het moeilijkst mee heb, is dat is zijn woede. En die had hij eigenlijk al. Maar dat is zich op een bepaald punt tegen me gaan keren. En ik moet hier niet te veel over vertellen. Maar ja, het is toch een heel groot thema nog in mijn leven. Mijn aanleg is dan dat ik dat goed wil maken. Ook al weet ik niet eens wat er in hoeverre het überhaupt met mij te maken heeft. En wat ik anders had moeten doen. Want hij kan er niet over praten. Het is gewoon, ja, op het laatst was het gewoon alsof hij aan de ene kant van een ravijn stond en ik aan de andere kant. En elke brug die ik probeerde te bouwen, die donderde in elkaar. En ik neem hem niks kwalijk, even voor de record. Absoluut niet. Misschien zou ik dat wel moeten doen. Hier en daar, maar dat doe ik nee. Maar ik heb er gewoon nog moeilijk mee. En ik ben het over het algemeen gaat het echt wel goed met me. Over het algemeen, over mijn dagen, kan ik het grotendeels loslaten. Maar het is iets wat gewoon blijft sluimeren. En een vriendin van mij is psycholoog en ik had het al heel vroeg na de break-up erover met haar. Dat ik zei van ja, er zijn toch wel dingen gebeurd waarvan ik gewoon weet dat ze echt heel veel impact op me hebben. En ik ben bang, ik voel dat ik daar ook gewoon anxiety aan over heb gehouden. En dat ik gewoon niet goed weet hoe ik dat moet doen. En toen zei ze van nou, het is nu net uit, doe rustig aan, kijk gewoon even, laat het. Kijk gewoon even hoe het zich ontwikkelt. Maar ik blijf dus merken, ook omdat ik nu wel af en toe met anderen aan het daten ben. En dan komt dat gewoon weer heel erg naar boven. En op dagen zoals nu, dat ik me gewoon even wat zwakker voel. Dus het is niet eens dat ik nou heel erg verdrietig ben, omdat ik hem nu heel erg mis, of dat ik heel graag zou willen dat het goed komt. Maar ik kan er gewoon echt niet mee leven. Ja, gewoon sommige dingen die denkt en het is gewoon zo nodeloos en zo droevig, weet je. En ik denk, rationeel gezien weet ik het allemaal. Rationeel gezien maak ik echt wel de juiste keuzes en de juiste gedachten. Maar mijn gevoel, ik merk gewoon gevoelsmatig, zit dat echt zo diep. Trek ik mijn dingen zo aan, terwijl ik weet dat ik dat niet zou moeten doen. Ik weet ook, ik kan dat niet bij hem zoeken. Ik kan niet bij hem hier antwoorden voor zoeken. Die heeft hij niet. En het is ook niet eens de vraag of dat goed is dat wij uit elkaar zijn, want dat is het. En het gaat veel beter met me, maar ik kom over sommige dingen kom ik gewoon niet heen. En ik kom ook niet 100% los. En dat wil ik wel. Een paar weken geleden twijfelde ik nog heel erg. Ik dacht van ja, ik hou nog zo ontzettend veel van hem. Ik merk ook, als ik dan contact krijg met iemand, er zijn echt best veel leuke mensen op de wereld, merk ik, die ook die interesse hebben in mij. En dan komt er iemand een beetje dichtbij. En dan voel ik me ook gelijk zo schuldig. Dat ik denk, stel je nou voor dat ik nou echt met iemand anders verder ga. Dan laat ik hem echt achter. Ergens wil ik hem nog steeds niet achterlaten. Maar hij laat me ook niet toe. Snap je? Het is ook niet van dat we denken, nou, we zijn nu een tijd uit elkaar. Laten we eens gaan kijken, wat is er nou allemaal gebeurd? Praat, alsjeblieft, praat. Maar dat is gewoon geen optie. Hij zet zichzelf ook vast. En mij ook. En dat wil ik niet meer. Dus ik moet er helemaal uit. Dus goed, kortom. Ik heb een intake gehad. Dus vandaar, dan raken we je dingen ook weer even op. Ik ga wat EMDR doen. Dat werkt voor mij heel goed. Ik heb dat vaker gedaan voor dingen uit mijn verleden. En ik denk dat dan die laatste lijntjes echt worden doorgeknipt. En dan laat ik hem echt achter. Dat doe ik nu eigenlijk nog steeds niet. Dat voel ik. En dat voelt hij ook. Het is gewoon zo treurig. Ik denk echt nog steeds, ja, het had zo niet hoeven gaan. Maar ja, blijkbaar wel. Nou ja, ik ga. Het zat. En nog even voor de zekerheid. Dit is natuurlijk alleen maar mijn kant van het verhaal. Dus oordeel alsjeblieft niet over hem. Het is absoluut niet mijn bedoeling om hem negatief neer te zetten, want ik vind hem nog steeds een fantastisch persoon. Ik moet gewoon alleen zelf
echt nog een aantal dingen verwerken. En daar gaat het over, daarom deel ik dit. Maar niet om hem slecht neer te zetten, echt absoluut niet. Kortom, het lijkt me dus een goed idee om even, nog even wat meer tijd te nemen voor mezelf. Weet je, ik denk ook dat een van mijn sterkste eigenschappen, dat is tegelijkertijd ook misschien wel een van de grootste valkuilen. Namelijk, ik denk omdat ik altijd vrij snel weet wat ik nou eigenlijk voel en dat ik ook heel makkelijk de kant van de ander begrijp. Dus waarom diegene dingen doet of zegt. Daardoor rationaliseer ik heel makkelijk bepaalde gebeurtenissen. En dan, ja, weet je, dan heb je het antwoord. Of dan heb je een helder beeld. Dan weet je rationeel gezien wat er aan de hand is. Maar daardoor ga ik vaak voorbij emoties die erbij horen. Die sla ik als het ware over. Ja, je gevoel loopt dan een soort van achter. En dat houd je dan gewoon op een gegeven moment een beetje in. Do? Wat vind jij ervan? Even niet op beeld. Vind je het saai? Eén keer moet je ogen knipperen als je het saai vindt. Ja, saai. Het is wel een beetje saai, maar ik kom terug. Zo snel mogelijk. Deze video nam ik op 6 januari op, dus inmiddels is het ruim een week later. En het gaat wat beter met mijn oma. Dus ze is er nog steeds. Al is het natuurlijk wel de vraag voor hoe lang. Heel erg bedankt voor het kijken en jullie zien me zo snel mogelijk. Ik had mijn spijkerbroek laten liggen. Dit gebeurt altijd. Ik weet niet hoe. Ik vind het zo lekker. Ik wist dat je dat ging doen. Ik wist het gewoon.